We hebben vandaag een speciaal gast. Ze kan onmeunig blokfluiten spelen. Via vulle zwaarvingen is ze vanuit Amsterdam en Groningen uiteindelijk weer op de Oorle Ster teruggekomen in Eske. En onder wiel is ze drukgangs voor de promotie van de Twentse spraken. Wie hebt het over? Ellen Peters. Kijk eens aan, daar rij je hem. Het is lukt, ja. Ik heb al een mooie intro gedaan. Dus dan kom je er in ieder geval fatsoenlijk op. Mooi. Is het ook de eerste keer dat we een podcast met beeld opneemt? Dan heet het een beetje in een beeld bij. En wie zit heel benieuwd? Want Ellen Peters, laat daar eens met aanvangen. Wie is Ellen Peters? Kan je daar iets over vertellen? Ja, ik ga het proberen in het plat. Maar ik ben nog plat aan het leren, dus misschien dat het een beetje verkeerd gaat. Maar ik doe mijn best. Nou, dat kun je wel goed. Ik kom uit Onzul en ik heb gestudeerd in Amsterdam, in Grun, ik ben nog in Den Haag geweest. Mm-hmm. Maar ik ben nu terug in Twente, in Eske. Ja, op de Ollenes. Op de Ollenes. Ollenes, ja, dat klopt. Ja. En ik werk nu bij Twente Hoes. En ik ben er vooral voor de cultuur, want ik heb kunst, cultuur en media gestudeerd. En dus ook vanuit de muziekkant en de geschiedenis van Twente. En dat soort spullen vind ik allemaal onmeunig mooi. Nou, mooi. Hey, kunst en media. Kunst, cultuur en media. Kunst, cultuur en media. Wat moet je daarbij voorstellen? De media, dat is eigenlijk van hoor of dat je kunst overbrengt. Mm-hmm. Dus de manier, de dragen van eigenlijk het communicatiemiddel. Yeah. Dus op wat voor manieren kijken we naar kunst. En kunst is dan niet alleen nog de beeldende kunst, maar ook de muziek, film, literatuur. Dus dat is die combinatie. En de cultuur, ja, dat is en ook cognitie en echt op een wetenschappelijke manier het benaderen van de kunst en cultuur. Hartstikke mooi. Want je hebt in Amsterdam gestudeerd, maar daar heb je volgens mij van aangestudeerd als kunst, cultuur en media. Ja, dat klopt. Ja, ik heb een jaar op het conservatorium lessen gehad. Blokfluit heb ik daar in blok, zo heet dat in Amsterdam. En ik wilde een blokfluit eigenlijk wat populairder maken. Dus lekkere rock and roll op de blokfluit. Eigenlijk wil ik dat ook met Twents doen. Ik merk heel erg dat ik voor de underdog ben. Ja. Dus wat de leur niet zo... Ja, wat ze niet zo verwacht. En dan wel laten zien dat het veel meer kan winnen dan ze in eerste instantie denken. Ja. Hey, en Ivan Twents aan het leren. Want ja, hoe deunig, hoe rummen? Rummen. Ja, wat ik al zei, ik ben al... Daar reed wat mis met de verbinding, volgens mij. Kijk, ding dong, daar zijn we weer. Ja, daar ben ik weer. Nou, er was wat mis met de verbinding. Ja, hop maar het nog afvolhult. Ivan, nou vertel. Je wil de blokfluiten wat meer rock and roll met geven. En de Twents ook. En ik was ook benijd naar de geschiedenis en de cultuur van Twente. Mm-hmm. En mijn opa die heeft al iets waar wat Twentse woorden leert. Mm-hmm. Hij heeft ook het clublied van FC Twente gemaakt. Dus die is helemaal in Twente. En... dus ik was er uit wel benieuwd naar. En toen heb ik bedacht, ik wil Twents leren. En ook omdat ik bij Twente Hoes een baan had. Ja. Dus ik denk, dan zet ik me er gewoon voor in. Ik ben niet Twents opgevoed, maar ik wil het wel, ik wil het onmeunig gaan leren. Mm-hmm. Ja, en hoe kijkt de ander dat tegen? Nou, wat Ivan natuurlijk intussen heb zo altijd gezegd, als ik een beetje kan voorstellen
Zoals bij ons is het gewoon, dat moet je niet doen. Dat iemand netjes Oh nee, dat was... kijken. Nou, ik denk dat er een soort revival gangs is. Wat ik al zeg had, ik ben niet alleen nog in Twente geweest. En ze waren uit enthousiast over mijn accent. Dat was natuurlijk geen echt dialect, maar een oor en een eur en een eer, dat hek waar. En ze waren daar uit. Zing ze, oh Elner, dus dat merken uit Twente en die met dat vrolijke accent. En ik heb er nooit negatieve reacties over gehad. Nou, mooi. En ook in het hoes. Die moedigend aan en die vindt alleen maar leuk. Het is iets eens. En vroeger was het zo dat het wat boers en wat plat was. En daar waar je niet zo... Ja, slim is erg in Twents, maar ik bedoel het klok bedoel ik. Dat was niet zo klok. En, maar dat is nu aan het veranderen. Ook als je bijvoorbeeld bij FC Twente kijkt naar alle spandoeken en de muziek is ook allemaal lekker in plat. En mensen luisteren ernaar. En ook op Radio 2, Daniel Lewis wordt op Radio 2 veel draait. En ja, dat is allemaal wel positief. Ja, mooi. Goed om te horen. Ja, hoe loop je tegen als je Twents wilt leren? Wat is voor het lastigste? Voor mij is het allerlastigst dat er geen cursus Twents is. Er bent wel wat cursussen, dat je leert over de cultuur en de geschiedenis en zo. Maar echt Twents leren in een soort methode, ik heb nog niet gevonden. Misschien heb je het. Ik weet niet. Kan wel wat voor regelen. Ja, ik kan wat voor regelen. Nou, dat is mooi. Nee, maar hier, ik heb... maar dan leer je wel Riesens. Ja, Riesens, ja, dat is wel onmogelijk moeilijk voor mij. Ik heb hier deze. Ja, dit is van Harry Nijhuis. Ik het goed ik heb deze, dat is wel aan, dat is met Twentition. Oh ja. En ook... Ja, de kleine vrees. Ja, want ik vind dus belangrijk dat als je Twents wilt leren, dat er dan een soort methode cursus is. En die is er niet, dus die wil ik gaan maken. Dus ik wil deze een Twents. Ja, mooi. Ja, maar ik heb inderdaad zoiets voorbij zien komen op hoe titelen. Ik denk van, daar zit wat in. Twents voor dummies. Ja, Twents voor dummies, ja. Ik vind het lastigste dat er geen de cursus was. Maar aan het Twents zelf, wat is voor u het allerlastigste als niet-Twents spreker? Dat zeg ik nog helemaal verkeerd, want je zit wat Twents spreken, maar je zit gewoon niet op een bepaald niveau. Nee, maar ik snap wel. En om te leren is... dat zie ik ook bij mijn broer bijvoorbeeld, die uit daar Twents mee probeert te kunnen. Hij is hetzelfde opgevoed als ik. Dat hij dezelfde ding doet als ik. Bijvoorbeeld een fout waar je echt niet kan zeggen in Twents is in plaats van weiland, wieland zeggen. Juist. Maar voor mij is dat wel logisch. En er is nu een onderzoek door Willemijn Zwart ook, dat als je op een platteland bent, dat ze dan dat gevoel hebt van, lange ei, korte ei, dat is logisch, weiland, dat blijft weiland en blij, dat wordt blij. Maar voor mij zit dat er niet in. Dus misschien is dat, doordat ik ook in Oldenzaal opgevoed ben, dat het stadse dat misschien een beetje fort heeft doen. Dus dat vind ik moeilijk. Maar ook vooral de werkwoorden. Ik wil onmiddellijk geen zo'n soort oefening hebben voor werkwoorden. En als je bijvoorbeeld dit beukje, dan staat er allemaal woorden en zin en voorbeelden in, maar niet echt de vervolging, zeg maar. Ja, en ook daar als ik nu mal iets wil schrijven in Twents. Kijk, ik heb gevraagd van wie kan me Twents leren? En nu ben ik bij Thea Kroes en die helpt me onmeunig goed. Maar er moet eigenlijk zo'n soort van docent zijn die meerdere Neder-Saxisch of Twents kan leren. Ik heb nu een mailtje gehad van een jongen uit de 4 gymnasium. En die wil ook geen Neder-Saxisch leren. En die vroeg me, van, is er een methode of is er wat? Of heb ik wat oefening? En dan moet ik zeggen, nee, dat is er niet. Dus ik wil er echt voor zorgen dat het er komt. Stuurt naar mijn deur. Ja, dat kan ik wel doen. Dat is wel een goeie.
Nee, want ik vind er zelf ook heel slim van, dat weet je misschien wel, met weltspraken, niet zo alleen op Twente te kijken, maar het inderdaad breder te kijken. En ik vind Onzels vind ik prachtig. Het Rieses vind ik natuurlijk prachtig, want dat ken ik van mijn mo. Ik vind Eiters hartstikke mooi, want dat heb ik van mijn vader mee gekregen. Gewoon een klein tredje wieter. Nou, dan klinkt het Eiters alweer iets vlakker en dan is het weer Markels. En dan, zo heen en gaan kropt dat steeds iets verder op en wordt het steeds een klein beetje als. En dat vind ik gewoon hartstikke intrigerend. En niet alleen van Twente, maar als je kijkt dat Twente eigenlijk maar een heel klein stipje op de kaarten van het enorme Neder-Saxische gebied is. Dan denk ik van er is veel meer en wie veel meer een voes moet maken met elkaar. En, met elkaar te hopen. Ja, daar ben ik helemaal met u eens. Maar hoe heb je dat leerd dan? Of heb je dat van hoe soort met kring? Bio waren mogen geen plattekaart, toch? Nee. Bij ons waar, maar niet tegen ons. Dus we hören het altijd, indirect kregen we het altijd met. Oké. Dus, maar als ze wie dat dan zijn, of als ze wie het dan proberen, dan zeggen ze van, dat moet je niet doen, want dat is niet netjes. Oké. En maar dan dacht ik van, maar Ile kan je toch ook netjes? Ja. Terwijl, voor jou is dat, en nog steeds, ik zit er onderwiel zoals een beetje 12 jaar met gangs, en nog altijd heb mijn vader en moeder zoiets van, moet je dat nog wel doen, moet je nog altijd wel zo fanatiek met me? Maar ik denk van, juist waar. Want, wat gehoord van hoe? maar je moet er juist echt, de ding in, zeg maar. Want hoe meer je inholt, zeg maar, hoe meer het de leur dat ook normaal vindt dat je inholt. Ja. En dat heeft ook met mijn opleiding te maken. Ik heb in Utrecht gestudeerd. Het ging allemaal in het Engels. Engels was, daar hoorden ze niks aan. Maar zo gauw wat dit Nederlands zou gaan, dan was het Herman Vinkers. En daar kun je me lachen. En aan de ene kant is dat natuurlijk ook wel grappig, want ik ben wel fan van Herman Vinkers. Maar van de andere kant denk ik van nu kan ik proberen om het voor te gaan steken. Zo Hollands mogelijk te gaan proberen te praten. Maar dat past niet bij mij. Ze hebben het nu toch al gehoord. En ze moeten maar aan wennen, denk ik dan. En wanneer wen je eraan, uit zo vaker mogelijk laat horen. Ja. Dus, het is ook een identiteit, hè? Ja, ik vind en ook die filosofie mooi. is heel weltspraken ontstaan. En de afgelopen 12 jaar, zeg maar. Dus het is inderdaad identiteit. En, maar heb je dat zelf uitgezocht? Heb je zelf beuken de bipakt en hoe heb je dat doen? Nou, ik had natuurlijk het geluk dat mijn vader Mo zelf platkeert. Dus op een gegeven ogenblik, volgens mij, had er te veel beer in zat, dan op een gegeven ogenblik dan zei ik van, ik wil meer Twents praten. Ja. Nou, en de volgende dag was ik het weer vergeten. Maar op een gegeven moment toen bleef me daar toch wat bij. En ik zie dat steeds meer gaan doen. En steeds meer oefenen. En uiteindelijk vind ik Mo vooral dat toch al mooi. Dus daar ging me steeds meer verbeteren en helpen. En ik kom onderwiel ook te werken bij de hovenier. Dus kijk, ik kom daar s'morgens 7 uur, mijn eerste werkdag. Ik stap bij een van de bazen in de bussen. En er zit hele grote keels. Die zit 2 meter nog wat. Beurmen van keels. En de kelner zegt, hallo, ik ben Herman. Nee, ik ben Henk Manenschijn. Eerste vragen. Hij stoet er met? Ja. Ja. Ik had een stoet er met. Tweede vragen. Kun je plat? Oei. Ja. Nou ja, ik zeg, ik kan het wel proberen. Oh, la lewa. Nou, en inderdaad, ik heb vanaf die tijd eigenlijk nauwelijks meer Nederlandse keer. En steeds meer ook met dat in Ranverdee onderwiel. In Utrecht kom ik de Neder-Saxische Wikipedia tegen. Heel veel leuk denken dat ik ten heb opgestart. Is niet zo. Dat is Stefan Lubbersen van de Veluwe. Kudos Stefan, hartstikke mooi. Je hebt een heel aantal vrijwilligers. Hebt er aan bier dring. En ik zit er 2 jaar later binnenkom. En zo gaat dat met Terdengers. Die wordt heel fanatiek. Als ze ons zich in vastbiedt, dan negeert ervan. En
Dus toen dacht ik Mooi. van... Ik ben daar wel net jaloers op. Want Dus. het is... Thea, mijn docent Twens, die zegt... Aids, praten, lezen. Ja. En dat is voor mij moeilijk. Maken. Ja, want ik probeer het dus waar. Ook in vergaderings, als ik met Leu uit Grunnig zit en zo. Dan probeer ik het waar. Maar vaak als ik het probeer met mijn opa bijvoorbeeld, dan gaat hij toch weer Hollands met me kijken. Want dat is dan hoort ze dat je het moeilijk vindt en dan gaan ze toch weer ouder staan. Ja. En ook mijn broer en mijn vriend. Mijn vriend komt uit Born. En zijn oma, die kan ook om een groot platform. En als we bij zijn oma bent, dan proberen we allebei plat te praten. En ik heb vanochtend een kwiekmaatje, heet dat. Dat is een kerel die een bedke eenzaam is. En dan pak ik de kuier eruit en dan bel ik hem en dan vertel ik hem wat over de klassieke muziek en zo, van mijn muziekachtergrond. Maar ik probeer ook Twentse verhalen voor te lezen. En eerst Twents, dus ik kan het verstaan. En dan oefen ik mezelf ook. Maar ik heb niet zoveel... Ik wil ook eigenlijk zo'n hovenier hebben die me elke dag even ophaalt en om de stoeten vraagt en zo. Dan leer je het gewoon veel. Ja, en daar leer je het ook in de praktijk, zeg maar. En, kijk, wie kunt dit zal ook wel kunnen. Dat met een bijen eens in de zoveel tijd een Zoom-call hebt. Dat zal eventueel ook wel kunnen, dat is ook wel goed. Maar daar leer je dus ook echt in de praktijk van, nou, haalt me zo dit of dat op. En ook wat ik nog het allermooiste vind, is die wijze van beschrijven. Dus niet de woorden zelf, maar de wijze waarop als je naar de wereld kijkt. En ik denk altijd, Twents heeft altijd een beetje, of in ieder geval plat, in het algemeen, heeft veel slimmer had. Vroeger hadden ze geen rijkdom. Ze waren armo troef, weet je. En het enigste wat ze hadden om plezier mee te maken, dat was hun spraken. Dus dat is echt een bepaalde keuze worden. Ik zeg altijd een was bij een ander ene te nemen, zeg maar. Dus de dingen net helemaal niet aan om te zeggen als dat ze bedoelt. Zoals een van mijn favoriete voorbeelden is, het was herfst zeg ik geloof ik, of herfst. Ja. Maar het was herfst en we hadden onmiddellijk van het blad opgeschept op de koren. En de grote baas, dan zegt me, dans er eens een keer over. Hij zegt niet, stamp dat even aan. Yeah. Hij zegt, dans er eens een keer over. En inderdaad, als je de bouw op gaat staan, dan moet je inderdaad hopsen en dansen. Maar nou, en die manier van naar de wereld kijken, dat vind ik prachtig. En ik was er met een andere collega met en we waren een straat aan het leggen. En hij had iets nodig op de bussen. Nou, en hij was nog druk aan het tikken met die kijkers. En hij zegt tegen me, hij wil ik jou naar de bus en om wat op te halen. En hij zegt tegen me, stengelt daar zo naar ban. Met de stengel. Ik van ja. Hoe kom je erop? Ja, dat is gewoon die manier van... Het is allemaal zoveel simpeler of zo. Het is een heel fijn gevoel. Ook, ik heb gisteren toevallig de uitzending teruggekeken van Ons Bier. Misschien heb je dat ook wel gezien. Dat was op NPO 2 of zo. En dat ging over de Huttenklaas brouwerie hier in Alberg. En ook de manier van in het leven staan. Je kan erom lachen. Maar ze bindt bijvoorbeeld niet heel goed met de marketing en zo. Met een logo bedenken. En dan vraagt ze andere lui om het logo te veranderen. Maar dan is dat toch wel moeilijk. Want je hebt de stoel van Huttenklaas op het logo. En dat moet dan toch aan zijn. Want dat is een beetje ouderwets. En dan zie je hoe groot eerlijk ze bindt. En dat ze dat toch wel moeilijk vinden om het te promoten. Maar dat zit er gewoon niet in. Maar dat moet je niet als negatief zien. Maar juist als een soort van charme. Zo zie ik het dan. Een voorbeeld is mijn broer. Dat is nou 2 jaar ouder dan ik. En
die zegt wel eens, en dan gaat hij bij mijn vader morgen op bezoek. En maar hij is heel knuffelig en zo. Dan grip hij mijn moe vast en dan zeggen, kom hier Olevel. Olevel? Ja, Olevel. Dat is eigenlijk een scheldwoord. Kom hier Olevel. Maar omdat hij het op de andere manier bedoelt, zeg maar, wordt het dan in één keer wordt het heel leef en... Of hij loopt me nog niks in de weg. Ja. Dat is ook zoiets. Dat kan je misschien heel negatief zien, maar dat is helemaal niet negatief. Dat is super lief. Mm. Dus, en een van de bekendste voorbeelden op de televisie heb geweest is bij Boer zoekt vrouw. Hij Frans Senderink. Och ja, dan heeft heel Nederland over zich kennen gehad, omdat het toen zei van heeft een stel mooie pearl onder een pisbak. Ja. En wie snapt allemaal wat het bedoelt? Ja. Het kupt een beetje een onbenullig goed. Maar hij bedoelt dat gewoon als compliment, zeg maar. Maar het vult dan weer misschien te direct om te zeggen van je hebt mooie benen. Ja, we moeten dat toch maar een beetje laten zien dat je ook nog wel iets stoerder bent dan dat. Dus wie zingt, maakt ervan, heeft een stel mooie pearl onder een pisbak. Ja, en soms is dat indirecte ook, dat is ook op zijn tukkers volgens mij. Ik vind het een mooi voorbeeld, dat heeft Thea me geleerd, van het giet me achter het versie. Ja. Van dat je niet meteen over het gevul praat, maar dat je zegt, het zit niet achter mijn versie en daar zit mijn gevul en dan doet het met me. Ja. Precies. Nog een voorbeeld daarvan. Ik zit heel lang bij de muziekverenigingen geweest en dan iedere zaterdag zat daar een stel oorlijke keelzaadschap. Die met elkaar hebben ze het muziekgebouw gebouwd zelfs. En daar zit gewoon echt kamereuren voor het leeuwen door de muziek. Ze speelden naar Johan niet meer. Maar ze komen nog wel alle weken bij elkaar in dat muziekgebouw. En op een gegeven moment dan kreeg de verkeerde ziekte, de verkeerde kwalen zoals ze dat dan noemt. Zelfs dat benoemt ze aan niet direct. Nee. Ze zegt, hij heeft de verkeerde kwalen. En in de eerste tijd komen nog wel eens een keer voor de gezelligheid. Maar en naarmate het slechter we, bleef we een beetje voort iedere keer. En dan zeggen ze van hoe is Arie? Ja, Arie is er niet. Ja, vind je dat gek dan? Het ligt hem voor de duren. Ja. Zeg maar, het zit hem in de weg. Hij wilde niet gaan naar Keien. Hij kan er niet naar boeten, zeg maar. Want als de leut inkomt, dan wrangt ze hem allemaal en dan wordt er weer met geconfronteerd. Dus, op die manier, het is heel beschreeuwend, maar het is ook heel schreeuwend. Net eromheen, zeg maar. En dat vind ik een hele mooie manier. Ja, en dan zie je ook echt taal en identiteit en dat komt allemaal samen. En dat is wel iets magisch of zo. Ik vind dat wel mooi. Ja, en dat is op een bepaalde manier ook duur juist dingen niet te zeggen, zeg je heel veel. Ja. En net als in de muziek, dat zul je ook weten, je hebt maar eens russen in de muziek. En het heeft pas impact als je stille ziet. Ja. Pas als je stille ziet, klinkt de rest hetter. Dat waar je dan waspelt, klinkt dan weer hetter. En net zoals dat stilte onderdeel is van geluid. Ja, dat is... Dat vind ik een hele mooie manier om met een sprake te gaan. Maar nou houdt het zo mooi over. Het Twentehoes. Wat doet nou precies het Twentehoes? Het Twentehoes, dat is voor de streektaal en de streekcultuur. En wie doet van alles? Wie hebt een Wiesneus. Dat is een dialect-tijdschrift. Maar dat is dus ook wat die ook belangrijk vinden. En ik ook voor het hele Neder-Saxisch taalgebied. Dus in Grun hebben ze een Wiesneus. In Twente hebben ze een Wiesneus. In de Achterhoek hebben ze een Wiesneus. En de kinderen van de lagere school, die leert met dat tijdschrift leert ze dialect. Dus helemaal in dialect. Dus dat verspreiden wij. We doen met evenementen. Bijvoorbeeld het Twente Songfestival. Of Zonnewende Festival, dat is ook een dialectfestival. Maar ook de museumnacht, dat vind ik heel leuk, omdat ik ook de jongere lui wat meer in aanraking wil brengen met Twents. En
als je daar bent, het bent veel jonge lui en die ook allemaal met een quiz, een Twentse quiz, daar ben ze geïnteresseerd. Volgens mij is het nu, zeg maar, de lui die wat jonger bent als ik. Ik ben nu 24, maar de wat jongere lui, die hebt van de opa en de oma's leert, die spreken een heel bijzondere taal. En dat is dan, zeg maar, het omgekeerde van de generatie die voor mij is. Van, maar dat was een lelijke taal. Dus volgens mij leert de opa's en oma's nu de wichten hoe mooi Twents kan zijn. Ja. Maar goed, even die mensen dus. Maar als je wat vertaald wil hebben, dan heb je ook vullen die voor hoe wat vertalen kunt. Die hebt ook in deze coronacrisis heb je Twentse kaartjes maakt voor oudere lui om ze op te vrolijken met Twentse teksten van... deze vind ik ook zo mooi. Van Johanna van Buuren, de Blumpies. De Blumpies, ja. Nou, ja. Johanna van Buuren ken ik, maar de... Ja, dat is zo mooi. En dan vrolijk je de lui wat meer op. En, doe er eens een. Doe er eens een. Ja? Natuurlijk. Okay. Even kijken, ik vind het van de... even kijken. Ik vind die van On Peppel het mooist. Ken je die? Die staat in een ander boek, maar die doe ik wel in, want die is zo mooi. On Peppel. Een On Peppel. Weet je waar dat is, een Peppel? Ik wist niet waar dat was. Dat is een boom. Ja. Een en ik heb het geleerd van Henny Boomkamp. Dat is een vrijwillige bij ons in Twentehoef. En die heeft me gezegd van, een peppel, dat is op een klomp. Mm-hmm, en dat is het maak van het holt van een peppel. Ja, dat klopt. Ja, en dat is wat makkelijker bewaakbaar hoort. De peppel heeft heel zacht hoort. En daarom mag je niet waken op peppel, maar je mag wel lopen op peppel. Nou kijk, dat is toch mooi? Ja, dat wist ik niet. Ik heb dus binnen Hovenierloop en ik loop eigenlijk altijd op klomp. Op wilgen. Wilgen is heel hard. Of voor mij zeg ik het nog verkeerd dummen. Maar in ieder geval, een van de beiden is heel hard. Ja. En die zit echt Europees gehuurd als schoeiselvuur. Een vuurwerkschoner, zeg maar. Maar die heeft in plaats van alleen een stal en een neus, gewoon helemaal een holden voort. Dus goede bescherming. Dus zodoende. Maar heb je ook peppel dan? Ik heb peppel naar haat, ja. Maar die heeft een hondo bekoud. Ja, dat is niet zo sterk. Dus dat heet niet goed. Nee. Oké. Dit heet Groten Peppel eens in Twente. Groten Peppel eens in Twente. Ik zin vergeten wat ik hoe zag. Maar ik heb er na de hand nog vullen oude oerdag. Groten Peppel. Ik zag hoe angst eenzaam aan een weiland stond. Weiland, En toen dacht ik, me den ook al zo alleen door het leven gaan. Meestal zie ik hoe soort met rien. Hele rien bij elkaar. En die staat daar zo alleenig, heel alleenig. Het is mij raar. Hoe kom ik toch zo verdwenen tussen al dit kleine goord? Dit zo nerig ding aankrup, steun door zucht en voort. Schud de worste najaarswind onbarmhartig heen en weer. Dan doet uw sterke ruggen groten peppel toch wat zeer. Daar roep je wel mangs om hulpen, maar bescheid is geen geur. En dan zet hij ongetreusd maar eenzaam weer de reizendeur. Daarvan steun je zoveel sterker, die nooit hulpen hebben bekend. Het grote lijm mangs zo moeilijk, hef hoe wist je niet verwend. Brood hij soms met de beesten. Ik wedde dat ze hoe leed in hoort. En ze weet dat ze bij u kunt, linkstille en ongestoord. Als de donderbui in de lust komt, staat hij met uw hoge kop en voor heel de omgeving ervan ieder bliksemstraal op. Groten Peppel, daar in Twente. Ik zin vergeten wat ik u zag. Maar ik heb er na de hand nog vullen oude oerdag. Ik hoor nog uw bleegjes fluisten. Het maakt me zo enig blij. Maar ook heel uw leem nog vul ik klein en nietig mee. Want bij al uw zoere zetten, 4 omhoog hullie de kop. Groten Peppel, ik doe mijn beste. Ik geef ook de moord niet op. Johanna van Buuren. Nou, mooi hè? Ja. Ja, dat is zo mooi hoe je dat beschrijft met een boom. Ja, met een peppel en dan... Ja, een eenzame peppel. En eigenlijk bedoelt het ook een beetje zichzelf volgens mij. Want
Johanna was een eenzame oude tante. Ja. Of nee, ja, is jong begonnen, maar ja, Johanna kon het met, het maar zo te zingen. Wat? Je viel hem weg. Johanna kon er met. Kon er met? Ja, Johanna kon er met. Oh, kon er met, ja. Ja. En valt toen nog wat op als je dat dan zo veel van bepaalde dingen die ik dan net helemaal goed doe, of bepaalde foutjes? Kan je dat horen, of is het... misschien wat ik ben wel benieuwd. achtergrondinformatie. Johanna van Buren kunt natuurlijk goed helden. Hellendoorn, en het is in Hellendoorn. En daar helden, ja, dat is een bijzonder overgangsdialect. Het heeft wat Twijs. En het heeft wat Salans. En bepaalde klanken die zitten inderdaad heel typisch, zoals blagisch en zo. Dat zijn dingen die zitten heel lastig voor ons, want die kennen we niet. Ik zeg geen expert in het Hilders, dus wat dat betreft kan ik ook niet helpen. Maar ik kan me nog horen dat we volgens mij een half jaar eerder getroffen hebt ons in Zwolle. Kan dat? Ja, dat klopt, ja. En ik kan me nu af, volgens mij zeer wel een heel stuk verder als toen, in ieder geval. Dus, gelukkig, dat is mooi. Ja, maar het kun je in ieder geval wat makkelijker van de tongen, volgens mij. Dus dat is al en heel ook wat. het begin, daar geeft wat gehoord. Ook omdat ik een cursus in de Riesen heb gedaan, met Gerrit Kraar, Gerrit Dannenberg. Oh ja. En dat was onmiddellijk groot voor mij. Want dat Riesens, dat vond ik zo moeilijk. En nu kan ik ook gewoon verstaan. En herken je het ook, of niet? Ja. Want nou, ik moet eerlijk zeggen, als ik dan Blegisch lees, dan denk ik, daar kan ik ook wel eens Riesens vinden. Maar omdat dat zo aans is. Mm-hmm. Maar dat heb ik net gehoord bij mezelf. Ik zei Wichter. En Wichter is bij ons helemaal geen kinder. Maar omdat ik ook met Marieke Dannenberg wel eens kan je, die zegt uit Wichter tegen kinderen. Dus dan neem ik dat ook ouder. Terwijl het bij ons is het kinder en niet gewichten. Mm-hmm. En ook jullie zeggen vuur en ik zeg vuur. Mm-hmm. Ja. Dat soort spul. En, grappig, ja, die kleine dingen. Als ik het hoor, herken ik het wel, ja. Ja. Als ik het hoor of als ik het horen? Als ik het hoor, ja. Ja, zou ik zeggen, niet horen. Als ik het hoor. Nee, ja, precies. Dat is ook weer het verschil tussen Oost- en West-Twents. Wie hebt overal die E bij achter. En dat is eigenlijk, dat is eigenlijk de oudere vorm. Maar dat is een fenomeen wat apocopen heeft, volgens mij. Hebt oude taalkunde en oude dialecten. Kijk, de fonetische dingen, daar zin ik heel ontvankelijk voor. Ik kan me voorstellen dat een ander daar niet altijd op zit te wachten, maar... ik vind het wel interessant, want ik bijvoorbeeld, nu ik zit na te denken, is een bedke, dat zeg ik vaak. En bij jou is een die is Drents, maar je zegt niet een bedke, toch? En nicht zeg je ook, je zegt niet, denk ik. Niet, ja, ik zeg nicht. Dus meer Duits. Ja. Ja, en wie zingt een betten? Betten? Oh, ja. Nee, ja. Bedke. Ja. Maar ik heb, misschien ken je dat waar, dat is in Grun hebt ze een website en dan kan je met 10 frank kan je iets invullen en dan weet ze waar je voortkomt. Mm-hmm. Dus ik heb dan invuld, hoor zeg je bed bijvoorbeeld. Zeg ik berre of zeg ik bed of zeg ik bedden. En dan allemaal dat soort vragen. En toen kwam er uit de machine, want ik probeerde het zo dat ik dacht, oké, wat is mijn Twents? Want ik heb natuurlijk een beetje Twents geleerd, maar van alles wat. Dus het is een beetje een mengelmoes. Ook omdat ik naar Daniel Loijs luisterde, dat is ook een beetje Drents doorheen. Maar goed, uit die test kwam dus dat ik uit Oudmuske kwam. Nou, toen dacht ik, dat is best wel dichtbij. Dat heet Rode, ja.
Dus ja, dat dacht ik. Dat is nog wel, Ja. goed. Ja. Nou ja, er zit één vraag in, want ik weet wat wij bedoelt. Oké. Ik heb dat ding ook al een keer invuld. En Ja. inderdaad, er zit één vraag in. Als je dat, volgens mij, als je dat op de ene manier beantwoordt, dat is echt de vraag. Als je dat invult, dan kun je er riezen uit of niet, zeg maar. Dus Oké. volgens mij is dat inderdaad met wichter of kinder. Ja. Maar Ja. als ik kijk in het woordenboek van Karel van Notaris, Mhm. daar staat ook wat kinder in. Dus schijnbaar zijn ze vroeger in Riesen ook wat kinder. Maar is langzaam die betekenis van wichter verschoon Ja. en de jongs en de meeks te bedoelen. Want Ja, eigenlijk etymologisch gezien is een wig is een meek. Ja. Want hij is ook weer verwant met het Engelse witch. Dus een heksen. Maar ja, het is altijd iets vrouwelijks. En volgens mij heeft het er ook mee te maken dat kinderen tot een bepaalde leeftijd ongeveer gelijk zijn, zeg maar. Pas als ze puber wordt, Ja. dan ga je verschil van hem tussen jongens en meisjes. En jongens en deens. Of, ja? Ja. En ik denk dat misschien daarom dat de wichter nog niet veel vol worden anders zien. Dus, en dat Dat is wel daarom, een goeie. dat kleine jongens klinkt ook als meeks. Misschien zal het hem dat. Ja. Misschien is het zoiets. Ik neem me wat, maar het zal me zo kunnen. Ja. Maar wat wie waardoor, dat vind ik wel leuk. Want ik woon nu ongeveer een jaar in Enske. Mhm. En mijn naaber, die zegt, die heeft een hond, Noah. En ik had met mijn vriend een discussie. Wat is het nou een manneke of een vrouwke? En ze zegt de hele tijd heerting, die hond. Dat klopt. Ja, maar de hond is dus een vrouwke. Dus, Ja. dus dat doet wie waar. Dat we heerting een vrouw zijn. Ja, dat klopt. Dat is inderdaad een bekend fenomeen. Ja. En het schijnt alleen nog in Twente zo vuur te komen. Dat inderdaad, de vrouwen, ik heb volgens mij ook zelfs nog toen ik deze podcast aankondigen op de social media, heb ik erin gezet, wat wil je van hem weten? Van Ellen Peters. Ja. Ja, Grappig dus, is dat. ja, dat soort dingen inderdaad. En ik heb daar inderdaad aan een keer, want ik heb een stuk geschreven voor Nober, dat blad. Oh ja. En dan had ik dat ook gedaan. En toen kreeg ik er inderdaad commentaar op. Goh, wat gek, van hoe nacht ook, zeg maar. Zo doe dat niet. En ik vind het maar raar. Ja, raar. Zo doe dat nog een keer. Ik kan het ook niet op. Het is juist mooi, Dus- die verschijnheid. Is het juist op je koester, denk ik. Ja, nou, het is aan de ene kant ook wel lastig. Maar daardoor kom je nooit nader bij elkaar, zeg maar. En daardoor degt iedereen er nog altijd van... wie kunt niks samen doen. Want er zit zoveel verschil in. Ja, maar... kijk nog eens naar wat je gemeen hebt, wat de overeenkomsten zijn. En ik denk dat je er daar veel meer van vindt als die kleine dingen of goh, is het nog vuur of is het nog vuur? Ja, beide bedoelen hetzelfde. En als ik het taalkundig bekijk, dan kan ik ook nog vertellen dat vuur een verbastering is van vuur. Dus Ja, kijk. ja, kan toch niet helpen. Maar goed, je hebt ermee te maken. Trouwens, daar zeg je wat. Ik heb een aantal vragen gekregen, want ik heb natuurlijk ronde vragen van, hebben jullie nog vragen voor Ellen of niet? En die zitten natuurlijk kum. Ik zal eerst even op de Insta kijken, op de socials. Zijn ze? We gaan op. Ja, ik heb de eerste Twitter aan voor je. Dus de vragen van Sander Hunink. Sander Hunink komt uit een Achterhoek en is net als op latere leeftijd begonnen. Hij is dik in de 40, volgens mij, of misschien zelfs al ouder. Maar hij is nog pas begonnen met Achterhoeks leren, of in ieder geval plat leren. Leuk man. Hij wil alles weten en dat is hartstikke mooi. En meteen een lastige vragen voor u en iets wat, dat kan niet ermee, want weltspraken schrift op een bepaalde wijze. En daar gaan we. Hij zegt, ben wat benieuwd of het Twentehús ook meer heil zit in een niet-zaske schriftwijze om onze spraken te behouden, of dat er toch meer energie wordt gestoken in het behoud van het Twents dat al de opgave alleenig is.
Dat blijft een belangrijk onderwerp, duch me. Dat is een goede vraag. En ik zou zeggen eigenlijk allebei niet. Of allebei waar. Want elke schrijfwijze is op zijn eigen belangrijk. Mhm. En ik vind dus niet dat we moeten zeggen, oh, je moet zo doen, oh, je moet zo doen. Maar juist die verscheidenheid is groot. En dan weet ik wel, ja, dat is moeilijk, want hoe communiceert wie dan, bla bla bla. Dat grammatica-beukje van Twents, hoe schreef je dat, hè? Ja, dat witte beuk met die rode letters. Precies, daar staan wat algemene regels in van wie schrijft OA, hij loopt, schrijft, dan schrijf je het gewoon volhoed en zo. Dat soort dingen, die kunnen we wel met elkaar afspreken. Maar als ik een uit de Achterhoek zie en die schrijft soms Norbe met AO of met OA, dan begrijp je toch? Dus volgens mij is het belangrijk dat we voor alle schrijfwijzes dat daar aandacht voor is. En ook voor de beeldspraken, daar kunnen we. Het is mooi om daar ook wat mee te doen, maar ook met Achterhoeks en van alles. Ja, nou ja, dat is inderdaad een heikel punt. Want de vraag is altijd van wie schreeuwen zoiets zingt, of wie schreeuwen zodat een ander begrip. En, ja, dat is altijd de afweging. En zeker als je een Paolo weet. Kijk, wie zit allemaal opgeruid met Hollands schreeuwen? Wie hebt de Hollandse regels stief in de kop zitten. En vanuit door dat kader proberen we de andere spraken eigenlijk te schreeuwen. Wat heel krang is, want ik schreeuw het ook niet op zijn Engels. Maar, maar goed, het is nog één keer niet anders. Maar in Riesen zeggen wie wark en kwarken. Ja, nou dat weten we toch. Dus dan kun je toch ook karken en wark schreeuwen. Dan kun je dat zelf uitspreken als wark en kwarken. En wat dat aangeeft, vind ik het ook een beetje krang dat ze, wie hebt de Bijbel in de Twentse gesproken. En dat ze nog in Riesen speciale hoofdstukken in het Riesen hebt uitgesproken, want het Riesen was geen Twents. Ik denk van een Riesense uitspraak is, het manna moet er nog in de hals ringen. En dat vind ik, dat is dan mijn mening. Ik weet niet meer wat dat bedoelt, maar zie je Bijbels op een voet of niet? Nee. Nee, oké. Maar ik heb de Bijbel waar. Oké. Ja, manna, het hemelsbrood, zeg maar. Op een gegeven moment was het volk Israël in de woestijn. En ze hadden niks te eten en ze begonnen allemaal te klagen. En je leidt ons de woestijn in en er is hier niks en hij wil maar volgen. En is dit nou de dank? Nou, en toen was onze leeuwenheer was er klaar met en daar leurde het manna-ring. Dus brood, stuk broodkrummels. En daar kun je dankbaar voor zijn. Maar dan is de uitspraak, het manna moet hem nog in halsring. Zo van, het moet hem ook nog in moordring, zeg maar. Dat ook weer zo'n uitspraak, denk ik van, prachtig. Ja, hoe verzin niet. En, maar goed, dat moet je dan weten. Hey, trouwens, Sander heeft nog een vraag. Ik spring hem van de hak op de tak. Is er al meer nieuws over hoe of de erkenning van het Neder-Saxisch en het behulp van onze spraken ook echt helpt? Heb ze plan, politiek, op de barricade, stadsbrun, in het plat, Watata podcast, ja, laat het maar weer. Ja. Wat zeg je daarvan? Die Watata podcast, heb je die gemaakt? Want ik heb het wel gehoord. Nee, dan heb ik ook gemaakt. Samen met, die heb je gemaakt? Oh. Ja, samen met een ander. Ja, nou, er is wissel waar wat gangs. Maar nu in de coronatijd is het een beetje moeilijker geworden. Dus als we weer naar buiten heen kunt, dan hoor je wat meer over. Maar ik kan er nog niet zoveel over zeggen. En ik denk zeker dat de erkenning van Neder-Saxisch groot is wes. Ook, wie kunnen nu meer druk uitoefenen? Ja, je maakt oefen zingen. Ja, dat is heel ouderwets. Ja, zeker. Ja. Maar dan want
kijk, net als met Fries, je mag gewoon een schoolexamen in het plat doen. Dat is gewoon, dat mag nu gewoon. Oh, dat mij aanvragen. Hij lust het direct aanvragen. Hij examen weer doen in het plat, dan mag dat gewoon. Ja, dat kan. Dat is echt waar dus. Ja, en je mag ook gewoon lessen in het plat. Dus wat je vroeger niet voor kon stellen op de lagere school, dan, dat mag nu gewoon. Maar Ja, zitten er nog andere dingen die je maakt? Of, dan moet je eigenlijk mijn collega's die er wat meer over weten vragen. Maar, in de rechtbanken bijvoorbeeld? en je mag, dat mag volgens mij waar. Ja, en je hebt ook in Riesen is dat ook die vergaderings. Ook in Riesen, toch? Eén keer in het jaar dan hebben ze bij de gemeente een Riesense vergadering. Ja, dus er mag heel veel, alleen de leu weet niet en ze doet niet. Nee, precies. Want dat... Dan weet je dat van dat ouderwetse inzet van het is niet goed. Maar dat door de wiesneus bijvoorbeeld, dan hebben we nu lessen in het plat. Dus er is wel, die erkenning was wel heel belangrijk. Ja. Mm-hmm. Oké. Ja. Dan ben ik even denken. Nou had ik een vraag, maar nou weet ik het even niet meer. Ja, je doet dus iets met de wiesneuzen. Ja. Maar dat sloot trouwens mooi aan bij de vragen die ik hier voor me heb. Van de volgende vraagstellster. Dat is Janine. En dan kun je uit Noord-Duitsland. Ja, dan is Furu aan de buurt geweest. Dus, oké. Dus dan kun je een beetje horen hoe dat klinkt. Hij nog eens terug hoort, zeg maar. Ze wil weten, hoe ziet dat uit met de oude regionale en grensoverschrijdende samenwerk van het Twentehoes? Met andere Neder-Saxische organisaties? Ja, dat is ook een goede vraag. Ja, ik vind het onmiddellijk belangrijk dat we dat te hopen doen. En dan inderdaad met de wiesneus, dat doet wie dat aan met Neder-Saxisch taalgebied in Holland. Of in Nederland. En ook de grensoverschrijdende ding wilt wie oppakken. Dus we hebben nu al Hengel, hebben een partnerstad. En dan ben ik Emsdetten, volgens mij. Ja, dat kan. Hengelo, Emsdetten. En dan wilden we ook te hopen wat mee doen. Dus dan dat een Twentse cabaretier of een Twentse schrijver of Twentse muzikant, dat die optreedt en ook de leu van Duitsland, dus dan van Pruis. Dus dan dat je een uitwisseling hebt. En dat heb je ook met koorn bijvoorbeeld. Een Duits koor en een Twents koor samen wat zingt. Dus ja, dat doet we en het is onmiddellijk belangrijk. En ik wil daar nog wel wat meer doen, dus dan misschien voor in de toekomst nog meer. Ja, hij wil het te doen, denk ik, of niet bij Twentehoes? Want hoe zit niet nog bijvoorbeeld vandaag of gisteren, deze week druk met de West? Ik ben met Twents voor Dummies druk geweest en ook nog met een wiesneus afronding. En wie hebt weer subsidie gekregen voor 2021. Dus dan moet je ook allemaal weer met gemeentes benaderen en subsidie aanvragen. En dan kijken wat ze zegt bij de provincie en waar je dan moet doen en dat soort spul. En dus de Twents voor Dummies, dat doe ik te hoop met mijn collega Harry Scholmeijer, dat is een wetenschapper. En wie hebben het contract van de dummies gekregen en dan, daar was ik een beetje met gangs. Maar ik hoop dat we nog meer uren krijgen. Dat hoop ik zo, want ik heb 12 uur in de week. Dus dat is niet zoveel. Nee, dat is niet heel waar. Nee, en ik wil zoveel doen en zoveel meer aanpakken. Dus ik moet een beetje rustig gaan doen, want anders is het te veel. Als vergalopeer je. Ja, precies. Ja, dat kan ook niet hem. Want wie doet er rolwerk met? Even kijken. Ze vraagt ook nog, maar ze heeft 2 vragen gesteld. Ja. Zet zich dat Twentehoes ook in voor de rechten van Neder-Saxische sprekers in Twente? Ja, wat bedoelt ze? Wat denk je dat ze bedoelt met rechten? Ja, dat weet ik ook niet. Ik denk, net wat je net zegt, zeg maar, in de rechtbanken, die spraken overal maar gebruiken. Kijk, inderdaad, er is aan een keer, zo weet ik weten, je mag de riesen inderdaad bij de balie met vragen
ik heb Leeuwen die Twents met elkaar of Sallands. Ja. Want Riesenholten is Twente en Salland in ene. Dus, en dan zijn ze volgens mij verplicht om er iemand bij te halen die dat kan. Is dat alleen aan de balie zo? Er is een vrouw in Riesen-West en heeft er een beetje stampij over gemaakt dat als ze naar de gemeente beeld, dat niet zo is. Dat zeker het leeuwste Riesens, maar dat kun je het makkelijkste, wat herten van de tongen. En, maar goed, die merkte aan de telefoon, die kon niet helpen. En dus toen bleven we er met mee zitten. En toen heeft volgens mij de krant ook nog ingeschakeld. En artikel 1, weet je, die organisatie voor artikel 1 van de grondwet van Nederland. Zeg maar de discriminatiewet, zeg maar. Dus dat is toen met Nobel op in de lokale media. En het kunt erop dalen dat, kijk, het klinkt allemaal heel mooi. Wie maakt die Riesenskaaien nou dat weet. Maar echt institutioneel is het nog niet. Kijk, en die ene keer raadsvergaring in plaats in juist heel mooi. Mm-hmm. Maar waarom mag dat niet gewoon alle dagen? Het is een tweetalige gemeente, dan moet je dat ook alle dagen weten, toch? Dan moet dat niet één keer een kunstje weten. Ja. Die komt zeker op voor de rechten in dat geval. Wie probeert het ook zo... ik denk dat het ook meer de attitude is. Dus dat je ook niet meer denkt, dat plat, dat is boer, zo, dat is dom of wat dan ook. Mm-hmm. Dus in dat opzicht rechten en... met alles dan komt weer op voor Twents. Dus ik vind een beetje een moeilijke vraag, want natuurlijk, maar ik denk dat het ook... ik ben niet zozeer van dat we ook allemaal perfect goed Twents kunnen praten en kuien. Want bijvoorbeeld de gladjakkers, ken je de gladjakkers? Ja. Onze. Ja. Dat is een soort van tussentaal. En je kan zeggen, maar dat is niet goed. Dat is geen Twents, dat is niet mooi. Je kan ervan vinden waar je ervan vindt, maar ze probeert het waar. En ze doet er wel wat mee. Dus al die kleine vuurtjes overal aansteken, dat is wat wie doet. En dat zorgt er ook voor dat je meer die rechten krijgt. Maar ja, een raadsvergadering, de meeste leur in... ik weet niet hoe dat in Riesen is, maar de meeste leur verstaat toch beter Nederlands als Twents. Dus dat is heel moeilijk om dat dan met z'n allen ouder te schakelen. Dus misschien moeten we de rechten en zo in Nederlands doen. Maar wat ik daarmee bedoel is, het kan prima naast elkaar bestaan. Net zoals dat het in het dagelijkse leven ook naast elkaar besteedt, toch? Kijk, wat het weer, dan zal tamuang, zeg maar in de ideaalsituatie, dan zal tamuang gebruiken in de raadsvergadering. En dan wat het niet doet, dan niet, prima. Maar dat er gewoon ruimte voor is om dat gewoon te doen. Dat is een goeie. En mijn collega Albert Bartels is ook gangs met streektaal in de zorg. Mm-hmm. Want dat is echt heel belangrijk. Als je dan een dokter voor hebt met... Meneer, gaat het goed met u? Kunt u blablabla? Dat is heel anders van hoe hij het met en weet je wel. Dus ik denk dat het ook in dat soort gebieden juist heel belangrijk is om het allebei te mogen doen. En ook mijn schoonvader die werkt bij de brandweer. En als je een melding hebt en er komt bij de alarmcentrale, de leur die daar achter de kuiendraad zit, die moet Twents kuien. Dus er zijn bepaalde dingen wat belangrijk is, maar dat zijn gewoon, dat is niet alles. Mm-hmm. Dus je moet hem per ding bekijken, denk ik. Ja, en ik denk ook dat het de situatie in Nederland net iets anders is dan in Duitsland. Want zoals ik ook al in andere podcasts heb verteld, dat weet je niet, maar dat weet ik wel, want ik heb die allemaal gemaakt. Maar in Duitsland is de trad tussen Hoogduits en plat, dat is onmogelijk groot. Als je niet meer plat zit opgeruid en het nooit gehoord hebt, dan kan je het ook niet verstaan. En het Nederlands en het plat linkt wat kutter bij elkaar. Dat klinkt ongeveer hetzelfde. Je hebt ongeveer dezelfde woorden.
Dus het kan prima als lustenspraken werken, zeg maar. Dat is een bepaalde manier van communiceren. Receptieve meertaligheid heet dat. Als je plat kan je het en ik kan je Hollands, dan komen we elkaar met een bedmuiten gewoon verstaan. Ja. En dat is tussen het Hoogduits en het plat volgens mij een stuk lastiger. En zo besteedt het ook al heel lang naast elkaar. Dus... Dat is interessant. Ja, dat is ook dus met het Neder-Saxisch, dat als we een vergadering hebben met de Wiesneus of de Woordwies-app of wat dan ook, dan doet de een doet Grunners, de ander doet Twents, de ander doet Drents. En dat is ook groot. Dat begrijpt elkaar ook wel. Mm-hmm. Ja. Zitten er nog dingen die je kwijt weet? Onmiddellijk leuk dat je dat zo doet. Dat is mooi dat er zo'n podcast is. Ja, maar dat moeten wij. Ja, kan je. Praat. Ja, dat is ook zo. Ja, absoluut. En misschien moeten we er gewoon een vaste rubriek van maken. 1,5 uur met Ellen Peters, wie zal het zingen? Ja. Dan zeggen we van, hey Ellen, wat even daar weer binnen had. En, even kijken of ze wat beter plaats kan kuien elke week. Ja. Nee, maar als bij aandacht dood, dat gruit. Dus, ja, dat is wel. Maar en voor de zekerheid, doe je in het Wetterhoes ook altijd Twents of niet? Heel eerlijk, niet uit. Maar als de vrijwilligers bent, dan doet wie uit plat. Mm-hmm. Ja, okay. Maar als ik mijn collega een kajedraad heb en er is ook één collega die niet plat kajet, dus dan, ja, nee, dat is niet uitgehoord. Dat is wel een punt. Maar als de leur bent en een groot voorbeeld geeft, dan kan je ik wel Twents. Ja, absoluut. Ja. Nou, mooi. En Oenkel, wat zegt er daarvan? Oh, die vindt het leuk. Die probeert... die heeft me het woord over in Twents. Is dus een soort van ouder. En ik vind dat hij dat zo mooi kan zingen. Dus in Born ook mijn schoolvaar en zo, die kunt dat zo mooi uitspringen. En ik vond dat ouder. Dus ik leer er ook wel wat van. Ja. Ja, nee, inderdaad, dat is ook weer zo'n woord. In Riesen was het volgens mij zelfs ouwer. Ouwer? Ja, dat was zo moeilijk. Ouwer, ja. Ouwer. Ja. Turtels te buiten en ouwer. Ouwer, ja, ouwer. Ja, mooi. Anders nog iets? Of, nee, dat was het. Dank wie zit er hier volgens mij? Ja, we hebben precies een uur vol, als ik het zo bekijken. Hoe mooi. Dat is mikken. Ja. Nou, Ellen, ik dank u. Ik hoop hoe gauw weer te zien of weer te spreken, op wat van de wijze dan ook. Misschien kom ik er... Oh nee, dat kan niet, want Zundewende is overlast. Ja. Anders is overlast. Maar ja. Dan kun je vast wel het ook niet weer. Dus dan spreken we elkaar door. Ellen, dankzij. Ik hoop dat iedereen de vraag beantwoord heeft gekregen deze hand. En als je Ellen nog wat wies wil maken, dan moet je natuurlijk Twentehoes op Instagram, op Facebook doorleu. Doe je ook op Twitter of niet? Nee, dat ben we niet. Nee, Twitter doe je niet? Oké, nou. En als je u wilt mailen, hoe moeten ze dan mailen? En dat is ook door naar info@twentoes.nl. En als je mij wilt hebben, dan moet je e.peters@twentoes.nl. Oké. Nou, dan komt de doel D-kaart op. En dan kun je bij ons terechten. Ik vind het hartstikke mooi. Ik vind het gezellig. En ik dank u dat je de tijd hebt genomen. Succes ermee. Dank u weer. En aan jullie. Yo. Joe.